Nou, goeie alle. Welkom bij de Bizcast, de naaie podcast waarin is alles te weten komt oer het Benny Pelofspul in Jesse Wierm. Ik ben Brent, ik ken het hosten vanaf nu. En dat doe ik net alleen, dat doe ik mij draaien fantastische gasten. Ik ga hier mijn icoon Tineke. Tineke, en waar bist je? Wat dost alle hier bij PIS? Nou, ik ben dus Tineke Terpstra van de Skaaf. En ik ben al, nou haast 6 jaar, denk ik, voorzitter van de Benny Pelofspul in Jestewierum. Ja, leuk als je hier even wilt wezen. Ja. En ik ga hier echt nog 2 fantastische band bij me. Waar bist je? Ja, ik ben Sanne. Sanne, en waar komt het? Wie gaat? En hoe oud best? Of Ja, en zit ze in groep zoon of in groep 8? zo. Zoon. Leuk. Leuk, dat is de best. En waar gaan we hier? Ik ben Richt. Ik ben in Grauwen en ik zit in groep 8. Nou, welkom. Leuk dat je hem hier binnen joert. Hey, we gaan joert haar over het begin van BIS. Het begin, nou net het begin, maar hoe starten we nou eens op? En dat begint eens altijd een beetje in het eind van het squalier, rond de simmer. Want dan moeten we keuzes maken worden van welke stik geven we dan eens dwan. En hoe begint zoiets? Het begint natuurlijk bij een idee. Ja, het begint eigenlijk inderdaad, we zeist een voorstelling, dan begin je al een beetje te peilen als je het AT, het artistiek team, wat de regisseur bloot, steeds maar, en dan ga je eigenlijk in het evaluatiegesprek wat je hebben over het oren, het oude, steeds maar wat West had, dan ga je alweer even vooruitzien naar wat gaan we daar meer doen en wat zou de regisseur willen, want die vindt er natuurlijk wat van. En die spuit dan vast even wat ideetjes. En dan begin je op een gegeven moment maar de rest van het artistiek team. En in dit geval, wie dat is, dat dit hier Geronimo Sancozo en Joke Christ. Ja. En dan ga je machinaal een keer zitten. Dan maai de scriptschreeuwer. Dat is eigenlijk al heel wat jaren Peter Siebenga bij ons. En dan ga je een keer om tafel. Maar ik zit er dan bij en het artistiek team. En dan ga je even brainstormen. Van, goh, hoe gaat het nou? Welke stikken vinden we leuk? Wat is mogelijk? Wat kennen we eigenlijk? En waar hebben we ergens iets van nodig? Maar we jochten hebben... Of, hebben we het ergens vreetje? Of baseren we het ergens op? Of geven we voor iets compleet nice? Nee, dat ben eigenlijk. En daar begin je eigenlijk al heel snel mee. Na je de versie die het West haast, begin je heel snel weer. Maar het naaien, vooruitje naai, want een ier is samen voorbij. Ja, klopt. En het kost natuurlijk vanzelfs echt wel een heel soort tijd om een script te schreeuwen en muziek te schreeuwen, te betinken. Ja. En de voorbereidingen binnen daar vanzelfs echt onderdeel van. Klopt. Er zijn verschillende factoren die dan alle hier voorbij komen in het eerste jaar richting de audities. En wat voor factoren binnen dan alle hier die het aan omzetten moeten moeten. Nou ja, als eerste is het natuurlijk heel belangrijk dat het artistiek team compleet is. En dat je daar de afspraken maar maakt. Dat is een soort zakelijke dingen. Ja. Op het moment dat er eigenlijk een klapjoen is van... Goh jongens, het liep het mij als regisseur... of liep het heel mooi om dit te spelen... dan ga je maar die scriptschreeuwer... die gaat te jaren nog eens eventjes... daar in conclave. En op een gegeven moment... dan begint die scriptschreeuwer zien... eerste versie van een script te ontwikkelen. En daarin had dan de regisseur natuurlijk een hele grote stem. Want die moet er maar werkje. En die gaat dat wel lezen. En dan wordt het weer onpast dat er echt gewoon een script luidt. En uit de bestuurskant wou hij wist op achtergrond heel wat bezig nog maar eigenlijk stukjes die het nog herinneren vanuit de productie daarvoor. En stukjes vooruit naar, wanneer je we de brieven rondbrengen bij de squam, wanneer je maar dit er dooruit, waardoor we dit hier met de reclames, zo ging je gewoon bezig met alles wat er weer komen moet. En daar hebben we natuurlijk ook een heel mooie lijst voor. Ja, wist. In grote lijn binnen heel veel dingen elke keer wel hetzelfde, maar kleed je spelen op vanuit het script waarin op oorzaken. Ja, klopt. Want het hangt natuurlijk vanzelfs echt van het stuk en het script af van wat
wat moet er al hier ging gebeuren. Ja. Er ben vanzelfs stikken waarbij het bepaalde dingen wat minder onder orde komen. Of bijvoorbeeld dit hier bij de omballingen, dat er hier een heel soort rotten maken moeten worden. Ben daar een heel soort dingen die moeten gebeuren. En dat gebeurt via het bestuur, denk ik. Hè? Ja, Het bestuur zeker, ben zeker. alle meisken die alle commissies hebben. Ja, maar dat is eigenlijk pas, dan is het al los. Ja. Hè? Dan hebben we Usberg hebben we al Ja, voen, zeg maar. En dan hebben we er eigenlijk een heel soort lijn uitzetten richting dat. Maar ja, dan hebben we natuurlijk die audities, Ja. die hebben we gewoon. ja, want de audities die Ja. hebben Jim dit hier echt dien. En richt net voor het eerst, hè? Nee. Oren hier haast ek mij dien. Ja. En hoe wie dat dan? Omdat je dan weer auditie te mij van? Het is nog steeds wel heel spannend. Maar het vind ik wel weer heel leuk. Want ik zeg, ik wil al je vrienden van vorig jaar. Ja, want hoe bereid je dan voor op zo'n auditie? Nou, de keers die eerst ommelden. Op een gegeven moment krijg je teksten en liedjes. Die keers dan gewoon even goed oefenen. En dan bij de audities wist in 3 groepen meestal splitst. De ene keer doen ze eerst, de oren acteren. En de oren keer zongen. En gewoon die best van. Ja. Want moet het echt al perfect wezen bij zijn auditie of net? Net altijd de foutjes missen net heel erg. Maar zo zeg ik van hoe dost het is. Ja. Gelukkig maar, ja. En Sanne, dit hier voor het eerst. Ja? En wie het voor Dijk spannend? Ja, ik vond het wel heel spannend. Ja. Want dan komt hij dan binnen. En wat voor sfeer hangt er dan? Ja, ik wie wel eens vaker in de ties geweest, dus ik wist wel waar het wie. En ik hier gelijk eigenlijk zo, ik zeg al je band die eigenlijk zo gelijk contact maken met zien. En toen werd het al heel gezellig. Ja, een gezellige groep. Ja. Het wie net heel spannend, toch? Die Nee. audities op zich. Toen ik er iemand wie, toen voelde het heel erg mooi. Maar toen daarvoor zie ik echt, ik al heel wat tijd weg. En dacht ik, oh, het is bijna Safir, het is bijna Safir. Ja, dat wel wat mooier. Ja, Ja, Ja. snap ik wel. Ja. En dan op een gegeven moment dan krijg je hem de uitslag, hè? Want hij eerst op de snijn, de snijn, ja. Sneurens hebben we dan de eerste ronde. En daarna eerst nog de uitslag van, ik is terug naar de tweede ronde. En hoe is dat dan? Zo'n uitslag? Zo'n tussentijdse uitslag? Nou, het is vaak tussen die tijd wel heel spannend. Maar als bijvoorbeeld Jess dat naar de volgende ronde moest, dan is het vooral heel blij en opluchting. Ja. En had ze dan echt het idee van, nou, ging ik morgen echt oors instien van, we gaan wel al wat dien en nou, dit ging misschien heel goed en dit wat minder. Van, ben je dan echt bezig met hoe ging ik dan morgen de auditie in? Nou, gewoon bijvoorbeeld even goed, alles nog even af en toe even terugnemen en zo. En dan komt het vast wel goed meestal. Nou, gelukkig maar. Ja, want je bent er weer bij dit hier. Ja. Wie dat echt spannend? Toch die echt William thuis echt van, oh, ging ik het worden of net? Wel een beetje. Ja? ik hier net echt dat ik kon. Ja, ik hier natuurlijk wel dat ik dacht, zou ik er wel bij komen. Ja. Maar ik hier meer dat ik gewoon lekker mijn eigen dingen ontwar wie en ontwachten. Net per se wachtte ik, want ik wie gewoon lekker ontspannen. Ja, totdat mijn mem zei, ja, daar is een berichtje kregen. Ja. Maar toen werd het natuurlijk wel van... maar, ja. En hoe wie dat dan vieren, dat is het onbest? Nou, ik weet nog precies hoe het wie, maar ik wie... Mijn mem zei dus dat ik een berichtje kreeg hier. En toen kwam ik beneden. Mijn mem zeer heel verdrietig. Dus ik dacht, dat is vast net. En toen kwam ik beneden. En toen zei ik, is het net? En toen zei ze... Heb ik nog net en toen zeg ik het, en toen wie ik sprong de hele wenkje weer terug. Ja. Dank. Ja, je. Ik heb vandaag een filmpje jongen naar richt. Oh, ja? nee. Hoe wie dat bij jij dan? Ja. Nou ja, ik werd eerst bellen terug mijn vriendinnen. Die wie terug en die wie eerst sowieso een jeertje aan het vieren. Dus iedereen bij haar ik applaudisseren en zo. En toen zei men van, ja, dat was ik terug. Nou, ik sprong terug de keer, ik weer aan het raas van blijdschap. En toen hier mijn mem blijkbaar een film kon maken. En uiteindelijk test doet. Heerlijk, ja. En is dat dan echt, hè? Dan was dan oren hier ook al mij die in. Mm-hmm. En is dat dan echt een idee van, ik kom bij de auditie, want daar had het al een keer die. Maar ik ben echt een heel zo band, die had nog net een keer eerder die. Is het nog steeds spannend op dezelfde manier als de eerste keer, of net? Eindelijk wel, ja, want het is weer een oorstik en dan weten wij net wat ze nodig hebben. Ja, snap ik wel, ja.
En dan is die uitslag daar. En dan haast een heel kwarte week. En dan ineens ben we daar bij de big kick-off. Ja. Ja, want daar gebeurt een heel soort. Want net alleen nog de band starten, maar ook een heel soort commissies en de orders. Wat gebeurt er al hier op Sandaije? Wat had je al hier showen toen? Ja, wat het stik werd. En de kreeg een shirtje. En we hebben nog een doensdien voor de ouders. Ja, want de orders die gaan dan mij oma. Wat gebeurt er dan achter de deuren van het Tiesker? Ja, nee, nou ja, de kick-off is natuurlijk de start van de ouders en de band van het gehele gebeuren. En die doen we altijd in twee gedeeltes. In het eerste gedeelte dan wordt het stuk verteld, waarbij had Peter Siebenga dat altijd in een heel mooi verhaal docht. Die vertelt even, ze is heel enthousiast hoe het ontstaan is en hoe het al hier in Holle had. En het gekke AT, dat maakt het er vaak even een showtje van om het te vertellen. En we vertellen even wat sowieso even gewoon wat denk je zonder de band en de ouders. En dan gaan we in twee groepen. En dan maar de band, maar bleeuwen bij het artistiek team. En die gaan even een leuke groepsactiviteit machinaal doen om even, elkaar een beetje kennen te leren en even de groep te besjen. En wij praten dan in die tijd in het Tiesker aan de andere kant de ouders bij in hun, werd ze invallen, steeds maar. En dan is eigenlijk die man ik heel snel weer hoor. En dan is het echt. Ja. En je had dan echt wel een beetje contacten met de orenband. En zul je hem dan echt bij de kick-offs of pas water al hier om binnen? Of had je hem daar van tevoren echt wel een beetje contact met elkaar mee horen? Van tevoren, ik hier wel alweer in de app van vorig jaar weer al vreeg van wanneer ik ben terug. Nou, toen kwam ik al achter dat 3 oren ben van vorig jaar ik terug weer. Nou, dat vond ik al echt heel leuk om te jaren. En ik wist dat mijn boorvanken terug weer. En toen werd er een app maken en toen zeg ik al van, die ben ik terug. En toen bij de kick-off zeg ik pas de rest die nog geen telefoon bijvoorbeeld had. Oh ja. Dus dat is echt een moment van bij elkaar komen en dan zeggen van dit is de groep. Je mij het waan. Ja. Want er ben natuurlijk echt een heel soort band die het auditie waan. En er ben ik een aantal die het dus net redden. Had je hem daar dan echt nog contact mee met mijn band die dan op auditie best binnen, die dan net meer bij BIS zitten? Ik heb af en toe nog wel eens contact met een van vorig jaar. Die wie jammer genoeg net terug. En maar sommige app ik nog wel eens. Ja, mooi. Dus het is echt een band voor het leven. Ja. Nou, mooi. Ja, fijn is dat. Ja, zeker. Dus dan begint mij zo'n kick-off en dan ga je ontwerp mij het artistiek team, het AT. En begin je hem dan direct met het meidje van een vaststelling? We doen een vloer op en we kennen het al? Of hoe gaat dat dan in zijn werking? Waar begin je hem dan mee? Nou, eerst gingen we nog het scriptles. Dus per een repetitie letter kregen we de scripts en gingen we dat lezen. Toen op een gegeven moment kwam er al snel wel een beetje een rolverdeling. En toen ben we begonnen met echt het acteren en het zong, de veskes. Ja, want zo'n AT, dat is natuurlijk een heel soort van je in zijn auditieweekend. Maar om dan direct te kunnen zeggen van die rol spelen, die rol spelen, dat is natuurlijk in een weekend net het waan. Dus ze hadden natuurlijk vanzelfs wel een idee van die kind dat misschien wel, dat een beetje, maar ze weten dat nog net zeker. Dus ik denk wel dat ze dan in zijn periode van het script lezen echt zien van waar past er in welke rol. Dus hij hem dan echt tijdens het lezen dat je hem denkt van misschien dat hij dat een beetje kind van of dat. Had je dat al een beetje terug op zo'n moment? Of ben je dan echt bezig met wauw, het script? Hoe is dat voor je? Nou, waar ik wel verwacht van, dat is wel echt een rol voor die en zo. En die woorde ik wel heel graag. Nou, die het zou je krijgen. En dat hier ik nog bij een paar oren ben ik van, dat is wel heel leuk en zo voor diegene. Mooi. En wat hier is voor jezelf bedacht? Nou, ik is sowieso weer dacht van een beetje ensemble. En misschien weer een bijrol als vorig jaar.
En dan zat dat kriegen. Ja. Nou, wat toevallig. Ja, joh. Ja, en Sanne, wat hier stond bij het scriptlezen ook al in gedachten van... misschien is deze rol die ik nou kreeg iets van mij... of toch, nou, misschien is dit ook wel leuk. Hier is dit toch? Ja, ik hier eigenlijk gelijk al wel dat ik de rol die ik nou heb heel graag voer. Want ik zeg dat de solo hier en zo, en dat is wel waar ik echt voor oren ga. En ja, ik weet dus echt extra blij met de rol die ik dus voer en kreeg na. Want welke rol speelst? Teetske. En wat is Teetske voor Famke? Ja, een heel slim, maar ik best wel gevoelig famke. Mooi. Ja. En wat doet ze al hier? Ja, vooral een beetje zwaar gemaakt zie. En ze van dat ze net van ruzie had. En ja, want haar ouders maakt ze alleen maar ruzie thuis. En ze maakt zich in huis een mem noemen. En ja, dat is heel gevoelig, ik vader. Ja. En hoe is het om te spelen? Ik vind het zelf heel leuk om mijn oren een beetje een gevoeliger of heel vrolijk of heel gevoelig. Vind ik heel leuk om ik een hele oren emotie. Ja. En dan zei ze hè, de solo's, het zongen, daar kiest ik van ondersteen. Hoe had dat al jaren dus die in? Ergens oors, mij zongen of zo? Ik heb één keer in de Squall Musical een duet gehad. En een keer een heel lied stukje in een Christfestje. Maar voor de rest nog nooit echt. Ja, ik weet die dag naar de tweede auditie hier, Troubadours. Maar mijn huid. En toen heb ik nog wel een festje gezongen. Ja, leuk. Ja, leuk. Ja, en Richtos is dan in het ensemble. Wat is dat dan precies? Nou, dan is het heel vaak in liedjes. En dan is het mooi zongen. En dan is het doensje vooral. Ja. Want er hast één rol in het ensemble? Nee, dat is vaak wel meerdere rollen. Ja. Dus dan bist op het podium in een rol. En dan kiest het podium uit. En wat gebeurt er dan? Meestal of de moest de volgende keer weer op in dezelfde kleren. Of de moest de volgende keer moest in oorkleden. Dan is die achter de scherm omkleden. Maar dat snel? Soms wel. Ik kreeg dat vorige keer, toen was ik heel snel. En dit team ik weer heel snel. Ja, want vorig jaar wie is in het ensemble. Hier is het echt een liedse rol erbij. Hè? Je kiest het echt combineren vanzelfs. Ja. Hè? Het ensemble en een rol. En wat voor rol wie dat? Ik ben een boer die nog leefde. Nog vol, de rest Ja. net meer. Nee. Nee. Ja. En dan moest ik vanzelfs heel snel kunnen omklaaien. Ja. En oefent dat dan ook? Ik oefen het net, want ik wil het meestal gewoon helpen dan. Ja, nou, gelukkig maar. Ja. Ja. En ik doe het altijd goed. En haast dan dit hier echt al een beetje van van hè, dit ga ik dan van, dit ga ik dan moet ik me omklaaien, dan moet ik dit van. Een beetje af Een en beetje. toe. Ja. Maar stress voor de verklaringen? Nee, nog net. Nee, maar hoe goed komt het toch? Ja. Ja, dat dacht ik al. Nou, dit wie dus de eerste aflevering van de Bizcast. Ik wil je hem heel erg bedanken dat je hem hier weer. Heel erg bedankt voor het luisteren. En vond je dit nou leuk? Er komen nog meer afleveringen aan. En ik heb je vooral die kaarten op de website van Biz.